Nou, we kennen wel stoere man wezen, maar we gaan hier Stanley het zien, dus ongeveer. Nou, we komen dan wel stoer hoor. Maar uiteindelijk ben we weg eigenlijk. Maar een stripboeken begon, zeg maar. En posters en dat soort dingen. En popjes en glas en al je stripboeken gerelateerd, zeg maar. En andere televisieseries, zeg maar. Dus, die verzamel ik, zeg maar. Dus, Hoeveel boeken haast al net? Ik ga ze nog nooit teld, zeg maar ik denk wel eens gewoon 8000 en misschien wel meer, zeg maar, want je bomen zit ik eigenlijk worden, zeg maar. Maar als je nou zou de holle vraagt van wat voor stripboeken hast al, ja, dan kan ik je peer opnemen, zeg maar als ik in een kringelwinkel zie of een rommelmarkt staan en ik ben ontstruinen, zeg maar, en dan denk ik, die had ik net en die had ik net. Dat wil, zeg maar. Zo even naar door nog. Ja, dingen van Bommel, Luc, de Daltons. Ren even naar de kant. Nou, hier hebben we nou al de kwartetten, zeg maar, die verzamel ik, zeg maar. Dus, ik denk dat ik wel zo'n 1000 kwartetten heb, maar ik ga bijna al laat, zeg maar, die zit ik al even helemaal vol, zeg maar. Dus, Nou, hier hebben we al hier scheurkalenders van Suske en Wiske, verschillende. En van de stamgasten, Laura en Hardy. Nou, voor de rest, ja, hier ga ik net zo vol. Dus die oude hobby wat? Dit ding hier? Ja. Jazeker. Toch? Ja. Nou, hier hebben we mijn kantoor, zeg maar. Nou, ja, dan kan ik eigenlijk nergens nemen. Dan moet de cameraman er maar even in. Nou, dit is het epicentrum van het huis, zeg maar. Er komen alle vetters en alle rekeningen hier erdoor. En er staan al die strips nog om je heen. Komt ze wel aan die vette sta? Ja. Als de computer één keer on gaat, dan ben ik helemaal al uit, zeg maar. Oké. Ik zeg altijd, het is bij mij een georganiseerde rommel. Ja, ik had net echt een specifieke stripfiguur, ja, Inge, die Guus Vlater, die had ik een tatoeage van, zeg maar. Guus Vlater, hè, mijn grote favoriet, zeg maar. Dan zitten we vroeger die boekjes te lezen thuis en dan zei ik met hem van, en dan lagen wij in deuk, als wij ons lezen winnen, dan zou ik met hem geven van, let mij eens even zien, wel laat je hem zo om nou. Zij kon er net om laten, zeg maar. Dus Guus Vlater is in die zin wel mijn favoriet. En Asterix en Obelix, zeg maar, dat is ik... Die ben ik geweldig, zeg maar. Iedere keer had zijn gebrek, zei ze altijd. Nou, misschien is het wel een gebrek, ik weet niet. Ik vind dit gewoon mooi werk. Dit ben al je puzzels, zeg maar, van nou ja, Black Beauty en Paulus en nou ja, Swiebertje. Ja, ik ben schilder. Ik ben eigenlijk al gepensioneerd schilder. Maar ik werk hier wel aan maaskoften alleen, zeg maar. Ik ben 8 uur, dan ga ik de ogen al weer een opzetten en nou, dan kan je lang volhouden. Hè. Dus, want ik ben van mening dat ieder meis uiteindelijk, maar maar zijn reden hebben uit het eerste komen. Je bent wel aan het filosoferen van dat je 1 miljoen winnen. Nou, de meesten zeggen ik ga op van werken. Net gewoon trouw werken. Want dan komt je in het verkeerde ritme, je verkeerd leven, verkeerde vrienden krijg je dan. Nou, zo zo wat. De visite komt maar hier, zeggen ze dan. Hè. Dus. Ik ga geen relaties om, maar er is nooit iemand aan mij heen gebleven, zeg maar. Dus, en meesten die vragen me wel eens van, waarom had je nog net een vrouw? En dan zeg ik altijd, waarom had een vrouw mij net? Ik had hier moeite mee dat ik zonder vrouw ben. Hè. Als ik ooit nog eens een keer een vrouwtje kom, die zei van, ik wil je net wennen. Nou, ik zou dan pendelen wel even heen en weer. En die boeken die gaan er net uit, dan kost het er maar uit. Nou. Het is best wel een beetje een stoere man, of net? Maar een dikke Harley. Ja, nou dat stoere, dat let ik gewoon horen zijn. Maar dus, nou, we kennen wel stoere man, maar we gaan hier Stanley het hart zien, dus ongeveer. Nou, we komen dan wel stoer hoor. Maar uiteindelijk ben we weg eigenlijk.